bij Vissen met Bob. Dit is mijn broertje Bob en die gaat iets vertellen over vissen. Hallo. Ik geef jullie een viscursus over de viskop. Ik laat zien wat voor kunst daar staan is. Dit is een blinker. Als je er water in gaat, dan lijkt dit een beetje op een vorm. Kijk. Dit lijkt een beetje op een... Dit is een dreg. Zie je dat? Dat is een haak met 3 punten. Mooi, hè? Dit is een nepvisje. Een klein nepvisje. Die gaat als ware door een visje door het water. Ik heb er een haak doorheen gedaan. Die kan eruit knippen. En deze moet je inwerpen en zachtjes binnenhalen. Zodat er staartje in en weer. En kijk. Dit zijn de spinners. Die draaien rond. Kijk maar. Als ze in het water gaan. Dan lijkt het ook een beetje op een vorentje. En hier is nog één dreg aan. Zie je dat? Mooi, hè? Erg mooi. Hier heb je een twister. Kijk. Twister lijkt een beetje op een nepvisje als je dat water in gaat. Je moet inwerpen en weer zachtjes binnenhalen. Net als deze. Ja. Dit is het aasvisje. Dus heel geschikt voor snoeken. Kijk maar. Er zitten 2 grote dreggen aan. Wat voor vis komt erop af? Snoek. Die komt snoek op af. En wat nog meer? Een hele grote baas. En kijk, dit is een belletje. Die kan je zo aan de hengeltop knijpen. En als je beet hebt, gaat het ding rinkelen. Nou ja, makkelijk. Ja. Dit zijn palinghaken met staaldraad. Staaldraad, wat mag ik dat voorstellen? Heel dik draad van staal. Is dat sterk? Heel sterk. Breekt het door? Helemaal niet groot. Bij welke vissen wel? Haaien en marlijnen. Wat is een marlijn? Marlijnvis, dat is een zwarte zwaardhaai. Ja. Kijk. En hier heb je de snoekendobber. Met 20 gram lood. Kijk maar. Nou, mag je eens voelen. Zwaar ding. Ja. Dit zijn vliegen. Echte? Nee. Oké, mooi. Kijk, er zit een haak doorheen. Daar kan je heel goed forel mee vangen. Dat is toch een haakhol mee. Daar hebben we ook een speciale hengel. Dat denk ik ook al. Dit is een hele grote twister. Daar kan je goed snoeken mee vangen. Een hele grote haak door. Je gaat zo de water in. Ja. En hier heb je nog een twister. Dat is een groene.